Ja, ik sta in de rechtbank met toestemming. Even verslag van wat er vanmorgen is gebeurd in de zaak Bart van Wel, Demmink-Rolex verhoren. We hadden vanmorgen Abe de Jong, het is een politieagent, 64 jaar, brigadier van de politie. Er was een andere advocaat, het was niet Martin de Witte, maar meneer Herbely. Ja, die heeft ook nog niet veel gevraagd. Hij had van 1985 tot 1995 een functie bij de jeugdpolitie. Een regisseur was die te maken had met minderjarigen die wat gestolen hadden of wat dan ook hadden gedaan. De werkzaamheden die bestonden ook wel uit het controleren van bordelen. Maar eens even kijken, hij controleerde of er minderjarigen aanwezig waren in de bordelen. Dat kwam niet veel voor. Al met al is dat 5 keer voorgekomen dat hij minderjarigen aantrof in de periode 1985-1995. En dat is heel gek, want gisteren zei de andere getuigen nog, ik ben helemaal van mijn apropos af. Ik sta hier.